Hele goede avond, ik ben Frankie en tegenwoordig kunnen jullie ook op mij stemmen. Ja, waarom niet, ja. Ik heb me ook verkiesbaar gesteld. Nou, dat is natuurlijk altijd de vraag als je je verkiesbaar stelt. Ja, wat voor punten heb je? Nou, ik heb een heleboel punten, godverdomme. Nou, in ieder geval, mijn punten zijn... Dat we in ieder geval gewoon eens eventjes niks doen. Gewoon helemaal geen één donder doen. Gewoon even niks. Gewoon één keer in het jaar dat we gewoon een dag niks doen. Gewoon helemaal niks doen. We doen gewoon geen ene reet. Maar ja, dat kan natuurlijk niet zo door blijven gaan. Dus mijn tweede punt, en dat is natuurlijk een heel belangrijk punt. Dat we gewoon de mensen die maar blijven stelen opsluiten en de sleutel weggooien. Gewoon klaar, boom. En mijn derde punt, ja, dat is ook een goeie. En dat is denk ik een hele goeie. Stel je voor dat je echt inbreekt en je steelt ergens. En dat even serieus. Dan moet je daar ook maar gaan werken een tijdje. Dus als je bijvoorbeeld in een bakkerij hebt gestolen, dan moet je daar gewoon gaan werken. En hoe lang, ja, dat maar nou verdomme, hoe lang jij er moet werken. Ja, je moet gewoon op de blaren zitten. En voor de rest, ja, wat heb ik nog meer te bieden? Ja, dat we gewoon wat leuker met elkaar omgaan. En dat we niet zoveel uitgeven aan het buitenland. Wij zijn er toch ook nog, of niet? Ja, laten we nou eerlijk zijn. We kunnen alles wel weggeven, maar zometeen hebben we niks meer. Ja, vroeger in de oorlog zat er in die kist ook alleen maar zand. Dus ja, wat kan jou het verdomme? We doen het gewoon nog een keer. Ja, wat heb ik nog meer te bieden? Ja, wat heb ik nog meer te bieden? Ja, godverdomme, dat is toch wel een goeie. Wat heb ik nog meer te bieden? Oh ja, ik heb nog een punt. Eén keer in het jaar mag iedereen naar de hoeren. Gewoon gratis naar de hoeren. Gewoon op de Bonnefoy. Sluit aan in de rij. En gewoon kwak je in het bakje. Joh, ik kan je aan. Je zegt gewoon niks. Het wordt gewoon de hoeren. Dat is de dag van het jaar. Je sluit je aan in de rij. Je doet je kwakje in het bakje. En klaar is Kees. Maar ja, vrouwen willen ook wat. Dus als we de hoerigste dag hebben. Dan hebben we natuurlijk ook iets voor de vrouwen zelf. Hè? Ja, de vrouwen natuurlijk. Wat die poenani. Die poenani. Ja, wat is dat nou, die poenani. Ja, die poenani. Ik heb beter een lul hebben volgens mij. Ja, als je een lul hebt, hè, dan kun je heel veel mee doen met je lul. Ja. Moet je maar eens kijken. Want je kunt ermee draaien. Je kunt ermee pissen. Je kunt hem erin steken. Het wordt steeds grover. Maar ja, goed. Die doesoe, die poenani. Dat is toch wel lekker. Ik had er vorige week twee te pakken. Twee poenani's. Eentje in de Efteling. Zo'n kassière. Die net klaar was. Gescheiden van een man. Dat ken je wel. En in Dordrecht had ik zo'n negerinnetje opgepakt. Via de weg. Godverdomme. €35. Ik reed in mijn autootje langs. En ze zei... Ik heb geld nodig. Ik heb gewoon betaald, jongen. 35 jaar, zegt er goed uit, hoor. Mooie tieten, mooie kont. Ja, ik hou van kont. Ik ben een kontmens, ik kan er niks aan doen. Ik ben geboren met de billen en ik zal ze altijd houden. Ja, ik val op alles. Wordt maar een gaatje. Ja, ik doe niet moeilijk. Ja, met eten ook. Ik eet alles. Ik drink alles. Ik zuip alles. Ik rook alles. Ik doe alles wat God verboden heeft. Gewoon slecht doortrapt. Godverdomme, slechter dan slecht kan ik niet zijn. Ik ben betrapt en bedorven. Godverdomme, Jezus, hoe slecht kan een mens zijn? God, ik doe het even mijn bril op. Godverdomme. Denk erover na, alsjeblieft. Maar goed, ik ben wel rijk geworden. Ja, 2 jaar heb ik in Amerika gezeten. Verdomme, ik heb nog nooit zoveel geld verdiend in Amerika. Nog nooit zoveel geld. Mooie vrouwen, alles erop. En daar heb ik Hanny ook leren kennen. Hanny, mijn tweede vrouw, ben daar ook gescheiden. 2 keer in New York. En we sigaretje roken. Verdomme, ik zou je vertellen, jongen. Ik trouwde met een, ja, met een
Ja, met een leuk vrouwtje. Leuk grappige dame. Dus ik kwam uit Chicago, had alles voor elkaar, reed in een leuk autootje. Nam me mee uit eten. Ja, en toen gebeurde het, hè. Die avond kwam er een andere man binnen en het was de ex-man. Ja, wat sta je op de straat, hè? Ik had nog geen papieren om te verblijven en om te werken, dus ja, ik stond op straat. En toen kwam Jolanda langs. Jolanda was precies het omgekeerde. Hoederig, slipje aan, tieten groot, lippen opgespot. Ik hou er zo fucking van. Het klikte ook gelijk tussen ons. Ja, ik stapte gewoon in de auto, blindelings. We reden naar de dure penthouse en hup, we lagen op de bank te krikken. Ja, dat deden we ook niet moeilijk over. Ja, we snoven wat met z'n tweeën, gingen uit in de clubs. Ja, we waren gewoon beesten met z'n tweeën. En toen belde die andere griet weer op. Ja, die was zwanger van me. Ja, die moest ik gewoon niet meer. Ja, dan zit je met het kind, hè. Dan heb je een probleem. Dan zit je met dat kind. Ja. Je wordt verliefd op een ander. En je tweede vriendin is zwanger. Ja. Vraag je niet om, hoor. Het was voor jou misschien twee keer een one-night stand. Maar voor haar was het meer. Voor haar was het veel meer. Zij was verliefd geworden op jou. Zij had gevoelens voor jou gekregen. Zij kon niet zonder jou. Maar jij zat daar niet mee. Jij neukte maar wat af. Ja, of de wereld gewoon helemaal los was geslagen. De maanden gingen voorbij. Echt. Het ging zo snel. Zo snel. Die kleine, die is alweer groter. Als ik vertel het hele verhaal, hoe die op de wereld is gekomen en waarom ik niet meer bij zijn moeder ben, dan begrijp je. Ik denk dat hij gewoon de vader instinct heeft. Hè. Dat heb je wel eens, hè. Dat de zoon gewoon wat meer de richting van zijn vader op gaat. Hij begrijpt me. Hij is zelf ook twee keer gescheiden. Ja, dat zit toch een beetje in het bloed, hè. Ja, vader tot zoon, hè, meestal. Maar hij heeft het goed, hij heeft het naar zijn zin. Ziet zijn kinderen net als ik. En bij die tweede ben ik ook al weg. Ja, ik ben alleen. Ik heb geleefd als een beest. Ik heb gerokt als een bok. Ik heb gesnoven als een paard. Ik heb gebept als een hef. Maar weet je wat het was? Ik heb geleefd. Ik heb alle bloemetjes buiten gezet die ik buiten kon zitten. Ik heb gerokt. Godverdomme, als ik die tijd ding met jou schat. Dat we samen op de zee zaten te kotsen. En samen zaten te lachen. Hè? Godverdomme, jij zat te ruften op die zee. Ik hield het niet meer. En toen waren we de sleutel kwijt. Ik zal het nooit meer vergeten. Ik dacht dat ik doodging. Helemaal kapot. Ook van het lachen van je. Echt, het hield mij niet op. Tom. Jezus Christus. Oh mijn god. Als ik daar aan moet denken. Oh, daar is het Zwanenmeer helemaal nog niks bij. Echt niet. Maar ja. Weet je. Je hebt gelijk, schat. Je hebt gelijk. God, dat waren momenten. Precies. God. Weet je Hanni nog? Hanni, toen ze van de glijbaan afging in de dierenpark. Ze was zo stoned, Hanni. Ja, dat kennen jullie het van.